stil maar, liefje. We zijn er zo. Sst, er zijn slechte veeën in de buurt. Oh, kijk, schatje. Daar heb je de ingang van grootvaders grot. Grootvader, ik ben het, Fauna. Kijk, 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 wat een leuke verrassing. Kom daarin, kind. Uw stem, grootvader, die klinkt anders. De lucht is zo vochtig, liefje. Maar kom, ik hou de kleine prins wel vast. Hij is denk ik bang voor uw kap, grootvader. Kom op met die rammelaar. Wat gedraagt u zich vreemd, grootvader? Dat komt omdat ik je grootvader niet ben. Fallon! Ja, Fallon, je geliefde vallende vee. Oh, nee! Ja. Geef mij die toverrammelaar en ik zal jullie ellendige leven sparen. Nee, nooit! Ja. Dat heet een smurftaartje. Geef die rammelaar hier. Rammelaar? Sorry. Van bovenaf leken jullie op iemand anders. Je bent hier zeker niet een feeënkoningin met haar baby tegengekomen. Feeënkoningin? Nee, kennelijk niet. Oh, dat scheelde maar weinig. Ik dacht even dat hij ons eten zou smurven. Oh, ik heb zo'n honger. Hier, dit noem ik nou een smurfkebab. Kijk. Oh, wat ziet dat er lekker uit. Hé, hey, je zit in de boom. Oh jee. Je hebt ons... Oh, het spijt me verschrikkelijk, meneer. Kom naar beneden, zodat ik je de waarheid kan vertellen recht voor zijn raap. We durven niet tevoorschijn te komen. Die boze vee hangt misschien ergens rond. Goed, dan smurf alleen die smurfkebab terug en ik zal... Stil, baby. Ik ben zo beneden. Beneden? Oh. Echt waar, baby? Ik... Nee, zoiets kan ik echt niet, hoor. En als die nare Fallon ooit die rammelaar in handen krijgt, heeft hij alle goede veeën in zijn macht en zaait hij verderf in het bos. Goeie hemel. Die smurfbijen zijn gewoon weer goddelijk. Zo, meneer Smulsmurf, ik moet weer naar Veenland terug. Mijn familie zit op me te wachten. Natuurlijk, kom mee, baby. We smurven naar huis. Nee! Nee! Nou, we zien elkaar vast nog wel eens een keertje. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap. Een schaap met witte voetjes. Hoi, dat maakt ons al zorgen. Kijk, dat arme kind is helemaal uitgesmurfd. Oeh, ik ook. Oh, hartstikke nat. Wat moeten we doen? Klungel, weet je dan helemaal niks van baby's? Ik zal jou eens leren een luier te smurfen. Oh, gobrillie, ik wil van alles smurfen als het maar geen luier is. Van alles? Oké, ik verschoon zijn luier wel. Lieve help, het lijkt wel of er hier een storm heeft gesmurfd. Smurf vlug de tafel schoon, zodat ik de baby kan verschonen. Oeps! Sorry, Bril. Rustig maar, baby. Bril heeft je gesmurfd in een ommezien. Rustig. Klungel, haal eens wat poeder uit de kast. Oh, oké, Brillie. Klungel, klungel, klungel. Die troep moet worden opgeruimd. Wat? Maar hoe? Brillie, hoe deed je dat nou? Dat deed ik niet. Dat was baby, geloof ik. Baby Smurf komt terug. Jij mag, baby is betoverd. Oh, hou die baby tegen. Oh, hou baby toch tegen. Oh, je hebt mijn
Oui, c'est magnifique. Dit is mijn beste meesterwerk. Cordon bleu. Grote smurf baby is betoonvaard. Oh nee, Fallon. Het uur van je afscheid, Fauna, is aangebroken. Je hebt de toverrammelaar. Spaar de prins, ik smeek je. En hem als wees achterlaten. Nee, dat zou te vreed zijn. Waarom doet hij niks, vrouw? Spreek, wat is het geheim? Ik zou het ook niet weten, Fallon. Ik weet jou wel aan de praat te krijgen. Doe, baby Smurf, kom beneden voordat je valt en jezelf bezeert. Doe nou, baby, het is heel gevaarlijk hier in het bos. Poedimauw. Hé, Poedimauw? Wat bedoelt hij daarmee? Je hebt me bedrogen, mens. Deze babyrammelaar is duidelijk niet de toverrammelaar. Voor wat hou je me eigenlijk een idioot, hè? Erger dan een idioot, Fallon. Je bent een duivel. Hoor, de kluizenaar heeft de tong. Alleen de waarheid kan je redden. Vertel hem niks, Fauna. Het lot van alle goede veeën ligt in jouw handen. Wat je ook voor ergens aanricht, Fallon, mijn volk zal ik nooit en te nimmer verraden. Je spreekt als een koningin betaamd. Laten we nu eens horen hoe een moeder spreekt. Fallon, nee, dat kan je niet doen. Oké, Fallon. Goed dan. Die rammelaar is zeer waarschijnlijk van Baby Smurf. Ah, natuurlijk. Die blauwe beestjes. De rammelaars zijn kennelijk verwisseld. Baby Smurf, je komt nu onmiddellijk naar beneden. Ah, het heeft geen zin, Klungel. Niets schijnt te helpen. Ook goeiedag, beste Smurf, hè? Hé, hey, zeg Vee, zou je ons misschien een kleine dienst kunnen bewijzen? Natuurlijk! Zie je die baby in de boom zitten? Nee, maar een baby in de boom? Oh, goh, beste Vee, kunt u die baby eruit halen? Met plezier! Lieve baby, kom maar bij Fallon, we gaan er vandoor. Jij klein monster, dat zet ik je betaald! Kijk, grote Smurf, baby is echt betoverd. Baby, kom eens bij grote Smurf. Dat is niet zijn rammelaar. Zuiver zilver, een mooi stukje vakmanschap en het kan toveren. Heeft u maar geroepen, grote Smurf? Smul, toen jij met baby ging picknicken, heb jij toen tovenaars ontmoet of heksen of veeën? Ja, grote Smurf, een veeënkoningin met haar zoontje prins Fenwick. Dan hebben die baby's zeker hun rammelaars verwisseld. Ja, en ik wil de goeie weer hebben. Vallende vee. Ik vrees van wel, Smul. Hier met die toverrammelaar. Die is van koningin Fauna en prins Fenwick. Als je hem niet aan mij geeft, zullen Fenwick, Fauna en haar grootvader omkomen. Smul, Smurf, we hebben helaas geen keus. Dat risico kunnen we niet nemen. Vlug, Smul. Hou je vaart, je bril, Klungel. Haast je. We volgen Fallon naar zijn kasteel. Maar grote Smurf, als Fallon nou de toverrammelaar tegen ons gebruikt. Ik heb de rammelaar met antitoverpoeder bedekt, zodat hij een uur lang niet werkt. Maar als we nu pas na een uur bij Fallons kasteel zijn... Dan zal Fallon de macht over Veeland krijgen en de wereld vullen met kwaad. Vlugger, ooievaartje, vlugger! Oh, wat heb ik hier lang van gedroomd. De toverrammelaar is eindelijk van mij. Rustig, Sabra. Zo dadelijk krijg je een vorstelijk diner. Bestaande uit 3 vorstelijke personen. Fallon, jij monster. Je hebt nu de rammelaar. Is dat niet genoeg? Het komt omdat ik nu eenmaal zo ben. Fauna, kijk nou. De smurfen. Smurfen? Ik weet hoe ik die aan moet pakken. Wat? De
De rammelaar werkt ook niet meer, Fallon. Geef je over. Rot, rammelaar. Doe je werk. Ik beveel het je. Mooi gedaan, grote smurf. Je hebt de toverrammelaar, maar hij is voor jou even onbruikbaar als voor mij. Je kunt ze toch niet meer redden, grote smurf. Ik ben nog steeds de overwinnaar. Mijn anti-toverpoeder is elk moment uitgewerkt. Kom op, rammelaartje. Goh, grote smurf, u heeft toevallig niet weer de verkeerde rammelaar, hè? Nee, klungel, dit is echt de goede. Alsjeblieft, grote smurf, doe toch iets. Kom op, rammelaar. Doe dan. Laat eens zien dat je kan toveren. Mijn troon! Je hebt mijn troon kapot gemaakt. Met jou heb ik nog een appeltje te schillen, vind ik. En ook met jou, grote smurf. Ik maak een nieuwe troon. En eens zal ik dat overrammelaar bezitten. Ach, meester.